Hou jij misschien van hoedjes? Ja, ik hou van het. Nee, niet. Ik hou van het. Ik hou ervan. Ik hou ervan. En hou jij ook van het woordje er? Nee, ik hou niet van het. Nee, het is niet. Ik hou niet van het. Nee, ik hou er niet van. Hallo, Dutchies to be. Vandaag een video over een heel klein woordje. Maar een klein woordje dat vaak wordt gebruikt en ook een beetje de vijand is van elke student. Ik heb vandaag een speciaal t-shirt aan. Even goed zo staan. En hier de tekst. Volgens mij staat er. Er is mijn favoriete woord. En ik heb dit t-shirt gekregen van een student van wie er absoluut niet het favoriete woord is. Maar ik heb het altijd over er. En dus vandaag ook in deze video. Dit is de eerste video over er. Hierna, ik weet nog niet precies wanneer, ga ik een tweede maken. En waarom? Nou, omdat er 5 functies heeft. En dat wordt een heel lange video. Dus ik ga het opsplitsen. Vandaag ga ik 3 functies bespreken. En dat zijn de 3 verwijzende functies van er. Wat dat is, laat ik straks zien. In de andere video ga ik dan 2 functies van er bespreken. En dan heeft er een grammaticale functie in de zin. En dan is het in de zin met bijvoorbeeld een indefiniet subject of helemaal geen subject. Maar dat voor later. Bij deze 2 videolessen maak ik natuurlijk ook 2 lessen in mijn online school. Want je kunt kijken naar deze video, maar daarna moet je natuurlijk gaan oefenen. Dus bij deze video hoort een speciale les. Bij de andere video komt ook een les. En later doe ik ze ook samen. En wat ook heel belangrijk is jouw oren trainen. Want Nederlanders spreken vaak zo snel dat je niet eens hoort dat ze er gebruiken. Dus misschien denk jij ook, wordt er zo vaak gebruikt? Ja, maar misschien hoor je het gewoon heel vaak niet. Dus er zijn ook audiobestanden waarin ik zinnen uitspreek. Eerst langzaam en daarna het normale tempo. En dan kun je je oor trainen op het gebruik van het woordje er. De 3 functies in deze video zijn er in combinatie met een prepositie. Deze is het moeilijkst. Dan er in combinatie met een plaatsbepaling. En de derde is er met een telwoord of een hoeveelheid. 2 en 3 zijn niet heel moeilijk. 1 wel een beetje. Dus we gaan beginnen met het moeilijkste. We gaan beginnen met 1. En voordat we gaan beginnen, kom ik in een andere scène heel snel in beeld om te vertellen welke 3 mensen een prijs hebben gewonnen in de wedstrijd van vorige week. Daarna gaan we dus echt beginnen. Hi guys! First of all, for everyone who participated, I want to say thank you for sharing my videos and sharing my channel. It was really amazing to see all these nice things that you said. If I could, I want to give you all a 1-hour class, really. But unfortunately, I just don't have the time to do that. So the winner of the 1-hour class is Nicoletta. Congratulations. And then I decided to give 4 other people access to an online course or to online classes of their own choice. And the winners are Suleiman, Vitalina, Kenza, and Roberto. So congratulations to you all. And I will send all of the participants an email. And then we go back to the video about air right now. In deze video gaat het dus over de verwijzende functie van er. Maar wat bedoel ik daar eigenlijk mee? Een verwijzend woord is een woord dat je gebruikt in plaats
van het echte woord. En meestal gebruiken we daarvoor een voornaamwoord. Een voorbeeld is dat ik jou vraag: heb jij het nieuws gezien? En jij kan antwoorden met natuurlijk: ja, ik heb het nieuws gezien. Dus dan gebruik je weer het hele woord, het nieuws. Maar je kunt het ook vervangen door een voornaamwoord. En voor een het woord is dat het. Dus je kunt zeggen: ja, ik heb het gezien. En meestal reageren wij op deze manier. Niet met het herhalen van het hele woord, maar met een verwijzend woord. En je kunt dus verwijzen met een voornaamwoord, zoals hier het, of soms met hij of hem of ze. Het ligt eraan of het een de of het woord is. Maar in sommige gevallen moet je er gebruiken. En dit brengt ons dus bij de functie van er met een prepositie. Want als het woord dat je gebruikt of het werkwoord dat je gebruikt een prepositie heeft, dan moet je er gebruiken in plaats van een voornaamwoord. Dus de eerste zin was: heb jij het nieuws gezien? Ja, ik heb het gezien. Maar als je vraagt: heb je naar het nieuws gekeken? Want bij het werkwoord kijken moet je altijd naar gebruiken. Dan moet je dus er gebruiken. Dus je zegt dan niet: ja, ik heb naar het gekeken. Nee, naar het verandert in ernaar. Ja, ik heb er naar gekeken. Je kunt deze zin ook negatief maken en je kunt dan zeggen: nee, ik heb er niet naar gekeken. Dus het werkwoord zien, heb je het nieuws gezien? Daarbij hoort geen prepositie. Dus dan is het: ja, ik heb het gezien. Maar bij kijken hoort naar. Dus ik heb er naar gekeken. En daarom was ook aan het begin van de intro, toen ik vroeg: hou jij van hoedjes? Dat je dus niet kan zeggen: ja, ik houd van het. Nee, want het is houden van met een prepositie. Dus ja, ik hou ervan. Er zijn dus veel werkwoorden met een vaste prepositie en dan moet je dus er gebruiken. Ik kan ook een paar voorbeelden geven van posities, want je kunt preposities ook vaak gebruiken voor posities. En ik heb een video gemaakt over de preposities en je kunt daar klikken op de link. Ik zal 3 scènes van deze video nu hierin plakken en dan de objecten die ik gebruikte vervangen met er. Bijvoorbeeld, ik sta voor de tafel. De tafel wordt er. Ik sta ervoor. Ik sta tegen de muur. Ik sta er tegen. En bijvoorbeeld, ik sta tussen de tafel en de kast. En dan wordt de tafel en de kast samen ook weer er. Ik sta er tussen. Dus met deze posities kan het ook, want dit zijn ook posities met preposities. Nu iets belangrijks over de structuur van deze zinnen. In de hoofdzinnen begin je met het subject, dan het werkwoord en dan direct er. Als er niks anders in de zin is, dan plak je de prepositie aan er. Dus zoals bij ik sta tussen de tafel en de kast. Ik sta ertussen. Ik ga nu een ander voorbeeld geven met een zin die steeds groter wordt. Bijvoorbeeld, ik zit op de stoel. Ik zit erop. Dan plak je de prepositie aan het woordje er. Maar als er andere woorden in de zin komen, dan komen die tussen er en de prepositie. Dus je kan ook zeggen: ik zit niet op de stoel. Ik zit er niet op. En dan gaan ze dus uit elkaar. Of bijvoorbeeld, ik zit al de hele middag op de stoel. Dus nu wordt het: ik zit er al de hele middag op. Maar als er bijvoorbeeld nog een infinitief of een participium in de zin is, dan komt die weer achter de prepositie. Want de regel van de hoofdzin is dat
extra werkwoorden in een zin altijd helemaal aan het eind komen. Dus als je bijvoorbeeld de zin hebt: ik heb de hele middag op de stoel gezeten, dan wordt het: ik heb er de hele middag op gezeten. Dan voor de bijzin heel kort. In bijzinnen gaat altijd het vervoegde werkwoord of het finite werkwoord, hoe je het ook wilt noemen. Het werkwoord dat in de hoofdzin op de tweede plek staat, die gaat in de bijzin naar achter. En dat is ook het enige wat gebeurt. Dus er komt dan na het subject in een bijzin. Dus even een simpel voorbeeld. Ik denk dat ik op de stoel zit. Dat wordt: ik denk dat ik erop zit. Dus alleen het werkwoord zit gaat naar het eind en er blijft naast het subject staan. Dan nog één laatste ding en daarna zijn we klaar met deze functie. En dat is dat je alleen dingen kunt vervangen door er, maar geen personen en eigenlijk ook geen dieren. Dus ik kan zeggen: ik hou van hoedjes, ik hou ervan. Maar als ik zeg: ik hou van mijn moeder, dan wordt het: ik hou van haar en niet ik hou ervan. En hetzelfde met bijvoorbeeld katten. Ik hou van mijn katten, ik hou van ze. En niet ik hou ervan. Dus dit is ook belangrijk om te onthouden. Nou, dat was alles voor deze eerste functie. Dat was best wel veel. Nu functie 2 en dan 3. En die zijn makkelijker en het is ook korter. De uitleg is korter. Functie 2 is als je er gebruikt voor een plaats. Bijvoorbeeld als ik vraag: ben jij in Amsterdam geweest? Dan kun je in Amsterdam vervangen door er. En ik kan dan antwoorden: ja, ik ben er geweest. Of negatief: nee, ik ben er niet geweest. Een andere vraag kan zijn: ben je al in het café? Dus ik kan antwoorden: ja, ik ben er al. Dus in het café wordt er. Ik ben er al. Of nee, ik ben er nog niet. En het derde voorbeeld met de vraag: wat kun je in Den Haag doen? En een antwoord kan bijvoorbeeld zijn: je kunt er naar het strand gaan, je kunt er het Binnenhof bezoeken en je kunt er lekker eten. Dus hier in Den Haag wordt er. Nu ga ik deze 3 voorbeelden met er nog even op een normaal tempo, zoals ik normaal met vrienden praat. Nu ga ik ze op die manier uitspreken. En dan moet je kijken of je het dus kunt horen. Ben je in Amsterdam geweest? Nee, ik ben er nog niet geweest. Ja, ik ben er al geweest. Hoorde je het of niet? Ben je al in het café? Ja, ik ben er al. Ja, ik ben er al. Wat kun je in Den Haag doen? Je kunt er naar het strand gaan, je kunt er het Binnenhof bezoeken, je kan er lekker eten. Hoorde je het hier? Als je het hoorde, schrijf dan in de reacties: ja, ik hoorde het, ik hoorde er, jippie, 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 jippie. Supergoed als je het hoorde. Eigenlijk plakken wij dus het woordje er aan het werkwoord vast als we spreken. En daardoor gaat het heel snel en is het moeilijker om te horen. De laatste functie is er in combinatie met een hoeveelheid of een telwoord. En dat is vaak als iemand jou iets vraagt met hoeveel. Bijvoorbeeld: hoeveel kinderen heb je? En dan kun je kinderen vervangen met er. Bijvoorbeeld: ik heb er 3. Niet: ik heb er 3 kinderen. Nee, ik heb er 3. En dat is dan een telwoord. Je kan ook een hoeveelheid gebruiken. Bijvoorbeeld: ik heb er geen. Ik heb geen kinderen wordt: ik heb er geen. Of ik heb er veel. Of ik heb er te veel. Dat kan natuurlijk ook. Nu ga ik ze nog op mijn tempo uitspreken. Ik heb er 3. Ik heb er veel. Ik heb er geen. Ik heb er te veel. Hoorde je het? Ja? Ik ben super trots op je. Dat waren de 3 functies. Belangrijk is dus dat je onthoudt
dat in hoofdzinnen er direct na het werkwoord komt. En in bijzinnen komt er direct na het subject. Dus je kunt in deze gevallen nooit een zin met er beginnen. In de andere 2 functies, in een latere video, kan dat wel. Maar in deze 3 niet. Maar in 2 van deze functies kun je ook daar of hier gebruiken in plaats van er. En dat is in functie 1. Bijvoorbeeld, Kim, ga jij op die stoel zitten? Dan kun je zeggen, ja, ik ga erop zitten. Of, ja, ik ga daarop zitten. Of, met daar en hier kun je ook zeggen, ja, daar ga ik op zitten. Ga je op deze stoel zitten? Dichtbij. Ja, hier ga ik op zitten. En voor functie 2 met de plaats kun je ook hier of daar gebruiken. En bijvoorbeeld ben je in Amsterdam geweest. Ja, ik ben daar geweest. Of ja, daar ben ik geweest. Dus dat kan wel. Dit was de theorie voor vandaag. Ik hoop dat het iets duidelijker is wanneer wij dus er gebruiken en hoe je het moet gebruiken. En ik raad je aan om nu te gaan oefenen. Oefenen met de theorie, met de opdrachten, met het luisteren. En dat kan allemaal op de website in de online les en de link kun je hier beneden vinden. En ik zal zo snel mogelijk een andere video maken over de 2 andere functies van er. Misschien duurt het een paar weken, want ik heb heel veel video's die ik wil maken. Maar hij komt eraan. En dan als huiswerk hier. Geef antwoord op de volgende 3 vragen en gebruik in jouw antwoord er. De eerste is: heb jij naar deze video gekeken? Nummer 2. Wat kun je in de supermarkt doen? En nummer 3. Hoeveel video's heb je van mij gekeken? Dus geef antwoord op deze vragen in de reacties. Gebruik er. Vertel ook of je kon horen wanneer ik er gebruikte. En ja, dat was het. Ik wens jullie nog een heel fijne dag. En tot heel snel. Doei!